Goedenavond alle. Dit is de spoelsmeester hier. Wat is het? Zo die weer dus farmer. Die vond een tierendokter een avond. Zegt er, mijn kat, die kan niet schieten. Wat mag ik dir geven? Hoe zegt de tierendokter? Een gewone X-Lax. Oké, dankzij, hangt er op. Nächsten dag vond de tierendokter den farmer terug. Vraagt dan, nou wat is het met die kalf van jou? Kalf, zegt de farmer. Ik reed niet van een kalf gisteren, ik reed van een kat. Oh, zegt de tierendokter. Meest had die koeta dan een gewone X-Lax gegeven? Jo, ik geef den de volle moed, zegt de farmer. Oh, wat jij gedaan met die koeta? Vraagt de tierendokter. Oh, zegt de farmer. Laatste wat ik den koeta zag, dat we dort even am Eiver. Had 5 vrienden met zich, 5 andere koetas. 2000 lachgroeven, 2000 uinerscherden en de 5e die zag een frisse ied. Wat is die lier? Dat is wichtig vriend, Han. Tschüss, bye bye.